Lieve mensen, fijn dat we ook op deze avond weer samen kunnen zijn. Verbonden met God, verbonden met elkaar. In en door de weg die Jezus gaat voor ons uit. Over de hoogte, door de diepte, om ons mee te nemen en opnieuw te verbinden met God. Vandaag is het thema vreugde en verdriet. Jezus die is met zijn vrienden bij een feestmaal aanwezig. En bij dat feestmaal komt een vrouw binnen met een flesje met hele kostbare olie. En ze giet die uit over Jezus' hoofd. En er zijn mensen die zijn geërgerd. Wat een verspilling, die kostbare olie. Maar Jezus zegt, laat haar. Want zij heeft gedaan wat zij kon. Zij heeft mij gebalsemd met het oog op de begrafenis. Vreugde en verdriet, ze zijn heel dicht bij elkaar. En ik geloof dat komt, omdat ze beide eigenlijk een kant van de liefde zijn. De voor- en de achterkant van de liefde. Vreugde en verdriet. En zo zijn we opnieuw bij die rode draad van de liefde. En bij Jezus' liefde die tot het uiterste gaat. En dat spoor willen wij volgen deze week en heel ons leven. Wij luisteren nu eerst naar een lied.
Vreugde en verdriet als de voor- en de achterkant van de liefde bijeengehouden. Wij luisteren nu naar het evangelie uit Markus 14. De volgende dag zou het feest van Pesach en het ongedezemde brood beginnen. De hoge priesters en schriftgeleerden zochten naar een mogelijkheid om hem door middel van een list gevangen te nemen en te doden. En ze zeiden bij zichzelf: tijdens het feest kan dat niet, want dan komt het volk in opstand. En toen Jezus in Betanië, in het huis van Simon, degene die aan huidverraad had geleden, aanwezig was bij een feestmaal, kwam er een vrouw binnen. Ze had een albasten flesje bij zich dat gevuld was met zeer kostbare, zuivere nardusolie. Ze brak het flesje en goot de olie uit over zijn hoofd. En sommige aanwezigen zeiden geërgerd tegen elkaar: waar is deze verkwisting goed voor? Die olie had immers voor meer dan 300 denari verkocht kunnen worden. En dat geld hadden we aan de armen kunnen geven. Ze voeren tegen haar uit. Maar Jezus zei: laat haar met rust. Waarom vallen jullie haar lastig? Ze heeft iets goeds voor mij gedaan. Want de armen zijn altijd bij jullie. En jullie kunnen weldaden aan hen bewijzen, wanneer je maar wilt. Maar ik zal niet altijd bij jullie zijn. En wat zij kon, heeft ze gedaan. Ze heeft mijn lichaam nu al met olie gebalsemd, met het oog op mijn begrafenis. Ik verzeker jullie, waar ook maar ter wereld het goede nieuws verkondigd wordt, zal ter herinnering aan haar verteld worden wat zij heeft gedaan. Wat ze kon, heeft ze gedaan. Laten wij nu een moment stilstaan, stil worden, om deze woorden te overwegen en te voelen wat ons raakt. Wij willen nu met elkaar bidden. Bij de voorbeden steek ik een lichtje aan. En we sluiten af met een psalmgebed. Vandaag bidden wij de woorden van Psalm 100. En er is hier een schaal. Een schaal met voorbeden
uit de gemeente. En sommige dingen kunnen we hier hardop zeggen, maar sommige dingen ook niet, omdat dit in de openbaarheid op internet komt. Maar jullie mogen alles doorgeven naar mij waarvoor je zou willen bidden. En wat niet in het openbaar gezegd kan worden, leggen we op deze schaal. En zo willen wij daar ook voor bidden. Heer onze God, wij bidden u voor de mensen die alleen zijn. En zo verlangen naar vriendschap, naar een arm om hen heen. Wij bidden God in het bijzonder voor de jongeren in deze tijd, die zoveel dingen niet kunnen doen. Dat zij moed vinden en dat zij zich toch mogen ontwikkelen en groeien in hun bestaan. En wij bidden u, God, om alles wat wij meedragen in ons hart. U weet ervan. En in het bijzonder bidden wij vandaag voor alle mensen die zich inzetten, die doen wat zij kunnen om rechtvaardigheid en vrede in deze wereld te brengen. Om te helpen waar geen helper is. En Marco bidden wij de woorden van Psalm 100. Jubel je de Heere ta, do hele Ierde. Tjen je de Heere mij bliedens, kom voor zijn antlid mij jubel. Stemmen doch mooi, dat hij de Heere God is. Hij het dus makken. Wij binnen van hem, zijn volk, de skiep die er hoordet. Kom mij dank dat zijn praten in, mijn lofzang in zijn voorhoven. Dank je hem, prijs je zijn naam, want goed is de Heere, en eeuwig door het zijn geest, zijn trouw van ouder op ouder. Amen.
Aan het eind van deze kleine viering wil ik jullie graag weer een vraag meegeven. Vreugde en verdriet die vlak bij elkaar zijn in de rode draad van de liefde. En die vrouw die Jezus zalfde, die deed wat ze kon. En nu wil ik jullie vragen om thuis te overwegen, wat kun jij doen om die rode draad van de liefde te bewaren? En dan mogen wij gaan met de zegen van de Heer, met de goede woorden van onze God. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met jullie allen. Wij luisteren naar een lied. See